Dus ik heb constant in het hok duikers dan melden en ik heb ze bijna niet aanzien komen. Mijn zoon heeft ze aanzien komen en twee vrienden van mij hebben ze aanzien komen. Ik ben Jan Eskes en ik woon te Streefkerk. Ik ben 69 jaar. En ik ben een programmaspeler. Overnacht vind ik helemaal niks. Om te wachten, dat kan ik niet. En ik ga het graag met de jonge duiven om. En ja, ik doe mijn best erop. En het lukt me meestal wel aardig. Ik heb 24 duiven gezet. En de laatste weken wou het eigenlijk niet zo erg op de dag vond. Maar de week ervoor begon de vorm te komen. En toen ik ze de mand inkorfde, waren ze eigenlijk het hele jaar nog niet zo goed geweest. Ik had zachtjes in mijn maat zijn oren gefluisterd. Volgens mij zit het goed. En ja, dat bleek ook. Met de jonge duiven zat het al goed. Toen met de oude duiven op QVN zat het al goed. En toen op IJzerdun was het nog beter. Ik had op combiclub zitten kijken, maar er waren nog een duiven in Flakkee. Dus ik wist niet dat er duiven waren. En toen belde Anton van den Burg, hij zegt, zit je bij je hok om er kunnen onderaan duiven vallen. Nou, en ik zeg, hoe laat denk je dat ze kunnen vallen bij ons? Hij zegt, nou, 20, 22, 23 over moet je zitten. Tegenover die man uit Hoeven. Nou, en ik zat hier met mijn vriendjes te kijken en ineens komt die duif eraan vanuit de polder. En die viel zo hard op de klep en gelijk door de tringels naar binnen dat ik denk hij doet het heel niet, maar hij stond er gelijk op. Dus dat was de belevenis van die duif en ik heb de eerste eens aanzien komen. Ik moest hem melden, om. Ik heb niet zo'n systeem dat die automatisch gemeld wordt, want daar geef ik niks om. Dus ik meld die duif en daar was ik net mee klaar en toen viel de tweede. Daar was ik ook net mee klaar en toen viel de derde. Dus ik heb constant in het hok duiven staan melden en ik heb ze bijna niet aanzien komen. Mijn zoon heeft ze aanzien komen en twee vrienden van mij hebben ze aanzien komen. Het is een blauwe duivin. Het is de 831. Het is een makkelijk duivinnetje. Hij wringt wel in mijn handen. En ik heb zijn ouders gekregen van Kastan van der Wouw op een bonnetje op eieren in 2020. Nou heeft die duif natuurlijk een super bijzondere prestatie geleverd. Hè? Eerst nationaal heeft ze dun. Ja, wat doet dat met je dat je nou zo'n duif in je bezit hebt? Nou, ik vind het best leuk, maar ik leg er niet makkelijk van. Je hebt al meer goeie op je hok gehad. Nou, ik heb best wel aardige duiven, maar ja. Ik ben er trots op en klaar. Daarom denk ik ook dat hij hier gewoon blijft. Ik heb Kaston leren kennen bij Henk de Weert in de Volts Fondclub. Daar gaf Henk een feestje, daar had hij nationale overwinnaar. En toen werd ik uitgenodigd en toen kwam zijn vrouw bij ons aan de tafel zitten. En al gauw een gesprek met Gaston. En Gaston is een verschrikkelijk aardige man. En ja, die probeerde je te helpen. Dus ik zeg, joh, kan ik geen duiven bij je kopen? Hij zegt, nee, dat gaat niet. Dan moet je maar een paar bonnetjes van me kopen, bij me kopen. Nou, dan ben ik verschillende keren naar België gereden om bonnetjes te kopen. En ja, dan kreeg je eigenlijk één koppel eieren. Maar ik kreeg altijd drie koppel eieren van hem mee. En van alle eieren die ik gehad heb, is er één niet uitgekomen. Nee, hij heeft me altijd fantastisch geholpen en ook gezegd, joh, daar zitten nog duiven van mij. Dan moet je eens even een praatje gaan maken en dat heb ik gedaan. Maar ik ben met Leo Heremans zijn duiven ook altijd perfect geweest. Echt perfect. Betere duiven als Leo Heremans op korte werk, denk ik dat we er niet zijn. Ja, mijn grote voorbeeld is Adrie van der Rey uit Alberserdam. Daar heb ik alles aan te danken. Die hebben me goede duiven gegeven. Die hebben me goede tipjes gegeven. En die helpt me altijd bij het koppelen. Ik kom één keer in de week altijd. Een avondje loopt hij even met me mee langs de duiven. En
Dan doen we een bakje koffie en een balletje, een bitterballetje. En dan maken we er een gezellige avond van. Nee, ik heb alles aan Adrie te danken. Ik heb verschillende keren de beste jonge duif van Nederland gehad. Ik heb wel eens bij de Gouden Duif geweest. Ik ben al een paar keer op de Olympiade geweest. Verschillende keren de gezelligste avonden waren bij Van der Valk. Wie heeft ze beter? Dat vond ik de mooiste avonden en middagen die er waren. Maar ja, ik ben het alweer gauw vergeten. Kijk, gisteren heb ik een geweldige mooie dag gehad. Iedereen wou langskomen, maar ik heb de boot afgehouden. Want ik denk, ik ga lekker in de club een biertje drinken en gezellig. Dus, nou ben ik wel weer aan het denken voor volgende week. Mijn wens is dat het zo nog door blijft gaan. Wij hebben nog volop spel in afdeling 5. We hebben goede auto's, we hebben goede mensen om te vervoeren. Ja, als het zo door blijft gaan, ben ik helemaal tevreden.